Hey, wat verwacht je vanavond van het... Ik hoop dat we flink zaad zien en dat we er een feestje van gaan maken. Ik moet zeggen, ze zijn best wel zaad, dus ik denk dat het wel goed komt. Ja. Broodje hamburger met mayonaise en unnekes. Oh, is het nodig? Ja. Dit is nog een Gert voor te hij op feesten! Welkom bij een nieuwe aflevering van Noord de Getver. En vandaag gaan we fouter dan fout hier op de Foute Party in Bannelt, oftewel te Bannen. En ik vraag me af, wie fout gaan ze hier in Bannelt? Dus is het al een beetje. Ik ga in ieder geval aan John Tane vragen. Ik weet zeker dat hij me dat kan vertellen, toch? Ja, vind ik ook. Best wel eens fouter dan fout gegaan. Nee, eigenlijk niet. Nee. Nooit? Nee, ik ga eigenlijk altijd best wel netjes. Ik ben niet zo fout. Wie zo gelukkig zijn niet? Nee, ik ben best wel een nette jongen eigenlijk. Ja, ik weet niet. Dat zit gewoon in me. Ja, dat is misschien dat Franse chanson. Ja, dat zit er toch in mijn hart. een beetje Ja. Wie fout gaat je vanavond? Ik ga ze alle 3 zoenen. Oh! Nu al! Nee. Echte player! Super! Soepen! Super! Ja, gewoon doordrinken. Ja, nog een! Oh! Ja! Ja! Pap, ik kan stellen! Beetje jammer. Een beetje jukkig. 1, 2, 3, 4, 5. Dus, ha! Dat pink. Dat pink. Hoe lang heeft ze dat vol? En met die krullen daar van het mansleven. Ja, sexy toch? Is er niks Zeg mis het met? even. Is er niks mis met? Echt, val niet een man, zei. Dit is hier de drakenjager. Ik vind dit gesprek nu al op hoog niveau. Wat zou je tegen je ex willen zeggen? Ja, ze is er nu. Ja, zeg je maar, zeg je sorry. Ja, Ik je al je vriendinnen zoenen. Melden, fuck jou als je het hebt uitgemaakt. Fuck jou, bro. Echt? Ja. Nou, vorige week toen we hier waren, Ja? hadden we nog een relatie. En die maandag heeft het uitgemaakt. Oh! Ja, jammer, maar fuck jou. Heb je ook nog een leuke jong gezien dit jaar? Ja, ietsje. Oh! Hey, is dat je een beetje fout of niet? Tje is verliefd op ik. Echt boer? Ja. Maar is je Ja, ik ben ook zo leuk, hè. Ik ben super! Nee, Gefeliciteerd. vertel. Eens. Hoe best? Woensdag. Wat? Ja. La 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 la. Waarom is die lamp zo fel? Ja, dan doet ze een mooie roet. Over ons, hè? Ja. Nee, je hebt zich zwijt ballen. Nee, echt niet. Oh, ik heb ook geen zwijt. Ik ben Roland, doe het maar Hoi, mee. Roda. Hoi. En? Heb je het gezellig? Ja, heel gezellig. Heel gezellig. Heel fijn. En jij ze dan nog fout maken vanavond? Ja, ik ga wel laat maken, ja. Wie laat? 3 uur. Iedereen moet naar allerlei hopfeesten komen, elk jaar, want het is echt fucking leuk. En ik kan helaas geen Limburgs, anders zou ik het in het Limburgs zeggen. Ja, weet je wat geweldig is? Je kunt de boer te gaan in het plat. En gewoon, de stadslu en de boerenlu, alles komt je samen. Alles voor jij. Ja, alles komt je samen. It reason to be right. Ik verstond er niks van. Dat is leeft niet. Wie fout? Ja. Doe fout wie zijn niet. En wie doet dat uit? Doe eens voor hoe het uitziet. Wie doet dat Hoe het uit? eruit. Worden hier ook Lekker beer soepen en genieten.
wil ik toch bedanken. Ja, die bedankt. En maak er nog even van, ja? Jazeker, ik begin dadelijk eens even kijken in het publiek. Ik denk dat het daar al losgaat. Ja, we beginnen dat filmen, Dus we gaan ze nog... ons even goed filmen en dan zorg ze ervoor dat het allemaal tip-top goed ziet. Ja. En als het niet is, hè, misschien een goed probleem met me. Een wedstrijd, Oh, dan. ja. Ja. Oh, Oh, en toen, ja, toen ging het toen niet goed. ging het vallen. Met Jan Canari trek je even aan de bel. Hoewa, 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 hoe. Oh, daar gaat alles om. Ja.